zonnebloemen. Deze vakantie mag Mark mee met Maatje. In de auto met de vouwwagen. Naar Frankrijk. Op de campings is van alles te doen. Een zwembad, een speeltuin, een klein riviertje waarin je met grote stenen heerlijk een dam kan bouwen. En het is heerlijk weer. Steeds veel zon en amper regen. Nu zijn ze op de terugweg. Achter de camping is een veld met bloeiende zonnebloemen. Mam, mogen we naar de zonnebloemen? Vraagt Maatje. Mark die wil een foto maken met zijn nieuwe fototoestel. Ja, goed. Maar niet te lang wegblijven, hoor. Mark pakt zijn fototoestel en loopt met Maatje de camping af. Door een hek, over een smal paadje naar het zonnebloemenveld. Daar, kijk, wat zijn ze groot, hè? Zo dichtbij lijken het net echte zonnen. Op dikke, hoge stelen staan de zonnebloemen keurig in rijen op het land. Weet je dat zonnebloemen altijd naar de zon kijken? Zegt Mark. Ze draaien elke dag met de zon mee en alle bloemen lijken naar datzelfde kantje te kijken. Welke ga je fotograferen, Mark? Vraagt Maatje. Mark wijst. Deze grote, of nee, die daar met die mooie geel-oranje kleuren. Oh, dit is mooi, zegt Maatje, als ze een pad tussen de bloemen ontdekken. Zo kan je er een heleboel tegelijk nemen, joh. Ze lopen het paadje tussen de bloemen in. Ze kletsen en fotograferen heel serieus. Kom, we moeten terug, we mochten niet te lang. En ze lopen terug, tussen de bloemen in. Ze zien alleen nog dikke, hoge stengels en bovenaan die grote gele bloemen. Tussen die gele bloemen alleen nog blauwe lucht. Plotseling geritsel, vlakbij, tussen de bloemstelen. Een dier? Een bosvarken? Of is het de wind? En weer geritsel, nog dichterbij. Ze blijven dicht bij elkaar staan. Ze kijken, ze zien niks. Wat was dat? Een meisjesstem klinkt tussen de bloemstengels. Wat is daar aan de hand? Wie is daar in mijn zonneland? Tussen de stengels verschijnt een prachtig meisje met lange, golvende haren. Ze draagt een lange, gele jurk met glitters. In haar hand heeft ze een stokje met een sterretje erop. Wie ben jij? Vraagt Mark vol bewondering. Ik ben een zonnebloemenvee. Ik woon in dit bloemenveld. Mijn zusjes die wonen in de andere velden hier in Frankrijk. En wie zijn jullie? Oh, ik heet Mark en dit is mijn vriendin Maatje. En we hebben mooie foto's gemaakt van de zonnebloemen. En we komen uit Nederland. Daar regent het toch zoveel? Vraagt de vee. Ja, hier in Frankrijk schijnt de zon zo lekker, zegt Maatje. Daarom zijn we hier op vakantie ook. Ik vind jullie erg aardig, zei de vee. En daarom zal ik jullie een cadeautje meegeven voor thuis. Ze plukt een bloem af en geeft die aan Mark. Hier, zegt ze, neem deze bloem maar mee naar Nederland. En als je dan thuis bent, dan moet je hem in de tuin zetten. Hij zal naar de zon gaan wijzen
en alle wolken laten verdwijnen. Deze bloem zal zorgen voor een heerlijke, hete zomerdag. Oh, dat is lief, dank je wel, zegt Mark. Hij draait zich om en laat de toverbloem aan Maatje zien. Mag ik een foto van je maken, maar... Weg, foetsie. De vee is nergens meer te zien. Hebben ze gedroomd? Ze nemen de bloem mee naar de camping. En ze nemen de bloem mee naar huis. En maandag zullen ze hem thuis in de tuin zetten. Kijken of het een heerlijke, hete zomerdag wordt. Als dat zo is, dan hebben ze niet gedroomd. Best wel fijn om weer naar huis te gaan, zegt Maatje. En Mark knikt.